Pita, wat een feestje. Moet iets zeggen, wat een feestje is. Is geen vleesje. Pita, je bent een Marokkaan. Toch zeg je idioot. Je blijft toch jood. Maar ik weet een Brahim. Brahim moest tegen pesten. Hij heeft toch je broer. Dat het is de zoon van een idioot. Pita is een jood. Met zijn vlees, vaste vlees. Maar dat is vlees. Ja, Pita is gewoon vlees om te eten, zo. Maar er is geen rapper naam, het blijft gewoon Pita. Om te eten. Maar ik kom gangster weer. En ik blijf een echte gangster. Maar jij bent een venster. Maar jij wilt gaan flippen op je flipper. En een flippere kast. Je moet niet ramen. Je moet niet op je woorden ramen. Op mijn eigen wonen. Op mijn eigen tonen. Maar je Brahim tegen me pesten. Het is misschien en ze lijken op elkaar, Pita.